Ja, goeiedag plaatssprekers. Mooi dat je allemaal weer klaar zit voor de Weltspraken podcast. Ik heb hier wat moois vuur bereid. Laat maar gaan. Hoe heb ik het vandaag over hem? Nou, dat zag ik hoe het doet. Ja, plaatsschrijven. Hoe doe je dat nou verder? Nou, laten we eens even kijken. We gaan eerst kijken wat voor schrijfwijzen zijn er allemaal. Hoe komt dat vandaan? En nou, laten we het ook eens over hem. De nieuwe ontwikkeling is de Nisassische schrijfwijze. En wat voor verhaal zit er eigenlijk achter? Ik heb daar zelf mee bezig geweest. Maar kom even voorop. Eerst deel 1. Wat voor schrijfwijzen zijn er allemaal? Nou, er is geen Wikipedia-artikel van, maar ik denk dat je er gauw mee klaar was, want die lijst is oneindig. Er kun je geen ene zoveel schrijfwijzen als je ziet. Eigenlijk is het zo, zoveel dialecten als je ziet, zoveel schrijfwijzen zit er ook. Want hoe komt dat nou? Een vast dingen waar je vaker hoort als het over plaatsschrijven gaat, is je moet het schrijven zoals je het uitspreekt. Nou, mooi denk je dan. Ja, hoe spreek je het uit? Nou, en dat is dus per dorp verschillend. Dus krijg je ook per dorp verschillende schrijfwijzen. En dat is lastig, want ja, dan begrijp je elkaar niet. En dat is juist het doel van schrijven. Dingen op papier zetten, zodat de ander goed kan lezen. En als je daarbij kijkt, alleen maar kijkt naar uw eigen dialect, en daarbij geen rekening gehoord met dat andere leuten ook nog wel eens kunnen lezen, dan kun je het alleen zelf goed lezen. Dus dat schudt het doel een beetje voorbij. Dus er zijn verschillende schrijfwijzen van het plat. In Nederland denk ik al een stuk of 12 verschillende. Kijk, Gronings kan op 2 verschillende wijzen geschreven worden. Voor Drents bestaat de standaard Drentse schrijfwijze. Het Stellingwars heeft een vaste schrijfwijze. Het Noord-Oude-Riesels en het Sallands valt onder de IJssel-academie. Het Twents heeft 2 verschillende, 3 zelfs, misschien wel 4 verschillende schrijfwijzen. En in Achterhoek volgt ze de waldspelling. De woordenboek van Achterhoekse en Liemerse dialecten. Nou, hartstikke mooi. Maar wat krijg je dan? Puinhoop. Hebt bepaalde enge ideeën over hoe ze het moeten schrijven. En nou ja, goed, ze hebben er zelf niet bij geweest bij alle besprekingen om zo'n schrijfwijze te ontwikkelen. Dus ze kunnen het nooit accepteren. En wat gaan ze dan doen? Dan knooien ze zelf wat tussen de lijntjes duur, om maar zo te zeggen. Misschien volgen ze bepaalde schrijfwijzen waar, een beetje, maar ze doet er altijd nog een beetje van zichzelf bij. En waarom maak ik dat nou voor het Nederlands wel en voor het plat niet? Dat is omdat het bij het Nederlands schrijven op de scholen gewoon er in het druk zo moet schrijven. En als je het verkeerd doet, nou, dan krijg je een lege cijfer. Maar dan heet het fouten doen. En ja, zo'n soort fout of goed, dat laten we ons op latere leeftijd niet meer zeggen. Want pas op latere leeftijd beginnen we met plat te schrijven. En alle Nederlandse schrijfwijzen in Nederland voor het plat zijn op het Nederlands gebaseerd. Maar dat klopt ook niet. Dus ik heb daar eens een keer een column over geschreven. En dan weet ik hoe jij hem vuur lezen. Dan moet ik niet eerst hem terug kunnen vinden. Maar dat heb ik goed. Hoe rekenen? Ja, daar rekenen. Daar heet hij. Toen onze Jan naar de school ging, leerde hij Hollands schrijven. Je kreeg zo te zeggen een bril met Hollandse regels, vast op neuzen. Iedere tekst wat hij onder oren kreeg, zut hij automatisch door in een Hollandse bril. Maar dan kan je het ook niet in Saxisch, een totale andere spraak. Toch kijk je dan naar, dus in een Hollandse bril. Je weet ja niet beter, met een bril is dat niet voor gemaakt. Nee, de Saxisch werkt op wat punten heel anders als Hollands. Dus die punten valt daar boeten zijn blikveld. Dus zocht Jan daar zelf wat voor een dikke doen. Deks, dubbele klinkers, een ring van komma's, accenten, vuur en achterhouden, dingen voortlaten. In ieder Saxisch dorp woont waar zo'n Jan. Jongens, die is plat weer schreeuwen, maar allemaal den Hollandse bril stief op neuzen hebt en creatief wordt. Gevolg? Goas. Nee, chaos. Want wat hij niet Jan praktiseert, hoeft voor de ander nog niet logisch te zijn. Spelling is altijd een afspraak. Als hij zonder overleg zomaar wat letters en leestekens op papier klatst, moet je maar afwachten of dat een ander begrip. En dan hebben we ook nog een heel vossen Wilhelms. Duitsers dit Neder-Saxisch kuit. Wilhelm heeft op de school een Duitse schrijfbril strak op neuzen gekregen. De schrijfregels die voor onze Jan heel logisch waren, raken nog wel voor onze Wilhelm. Als hem liek zo. Eigenlijk moet er een geheel nieuwe bril bij.
ene voor als je wat wilt, met Neder-Saxisch in de klasse of oude Paul. Daarvoor moet dan eerst de andere bril opzetten. Helaas is volle Jan en Willems fruister op hand. Die zit dringend gek met de wijze waarop het nog heet. Of bang voor verandering, maar ze betaalt die daar zorgen dan. En ze vergeet daarbij het doel van schrijven. De boodschap zorg op papier zetten dat een ander begrip. Niet meer lokale accentjes zo strak mogelijk vast te leggen, want dan kun je leur 600 kilometer verderop niks met. Er zit miljoenen leur met verschillende accenten in het Neder-Saxisch. Die kun je uw uitspraken niet opdringen. Dat mag ze helemaal zelf weten. Zo gaat het ook in het Nederlands. Daar is maar één schrijfwijze van, maar toch mag een Rotterdammer het heel anders uitspreken als een Brabander. Nou, dus dat geeft een beetje na hoe lastig dat eigenlijk is. Want als iedereen zijn eigen accentje weer duurder dan dan kom je nooit nader bij elkaar. En dan kun je nooit iets groots aanpakken. Dan kun je nooit verder komen als uw eigen dorpje. Dan kun je nooit iets stelselmatig bijvoorbeeld op de school invoeren. Want dan moet er altijd weer leur die begint te nuilen van dit is waar goed schreeuwen en dit niet. Jan in Riesen, hij een van de eerste leur dit zich stelselmatig inzetten voor het plat of de platte schreeuwerieën. En dat was Karel van de Notaris. Den kerel die wil gewoon hem nemen, want dan heeft heel belangrijk geweest voor het ontwaken eigenlijk van een bepaald gevoel van platte schreeuwerieën. En hij heeft al in 1959 zijn eerste Riesense woordenboek uitgebracht. Heel veel Riesende soorten dingen wat ken. Zo lang, dun beuken. Met de belangrijkste Riesense woorden van toen, van 1959. Met allerlei uitspraken erin. En pas in 1979, dus dat is 20 jaar later, kunnen we met zijn woordenboeken voor het Twents en Nederlands en Twents. Hij had in de gaten dat Riesense Twents was. Maar ja, hij had zijn eigen schrijfwijze daarvoor ontwikkeld. Want dat bestond nog niet. Het probleem daarbij was dat hij vrij nauwkeurig keek naar hoe als het Riesens weer uitspreken. Dus wat voor klanken als er in het Riesens zaten, die heeft hij heel nauwkeurig proberen vast te leggen met de schrijfwijze of met schrijfregels zoals die voor het Nederlands gelden. Maar ja, dat kan niet, want Riesens is geen Nederlands. En nog een probleem, hij vond dat het Riesens het meest ouderwetse Twents was. Dat vond hij gewoon, daar is helemaal geen bewijs voor. Maar hij vond dat alle andere soorten Twents zich daar maar naar moesten volgen, zich daar maar naar moesten formeren als ze plat ging schrijven, zeg maar. Dus iemand van de grijze, daar moest een soort Riesens gaan schrijven om Twents op te schrijven. Nou, en dat komt de leur natuurlijk vrij op de achterste benen. Hartstikke mooi waar je hebt gedaan, Karel, maar die schrijfwijze van nu, daar kun je helemaal niks met. Stel je voor, als je een Riesende ziet en iemand vertelt van iemand meer op zijn Oldenzaals gaan krijgen, dan protesteer je net zo hard. Dus dat kun je nooit bij elkaar. En als je nog weer kijkt, dan kom je bij andere dialectsoorten uit. Dus bij het Dries wordt ook weer een Engels schrijfwijze voor is. Bij het Gronings wordt ook weer een Engels schrijfwijze voor is. Maar wat al die schrijfwijzen doet, is de afspraken of de klanken die ze wie aan letters hangt, toe te passen op het plat. Maar als je een Paul gehad in Duitsland, daar hebben ze Hoogduits leren schrijven. Dus klanken die in het Hoogduits een bepaalde letter met hebben gekregen, gebruiken ze daar, of letters, ze gebruikt Hoogduitse letters om het plat vandoor te schrijven. Dus dat zit nog verder op elkaar. Dus hoe krijg je dat nou bij elkaar? Nou, dan hebben we dus met een aantal jonge morgen over nagedacht. Dat is er een van de Veluwe bij geweest. Dan heeft er een uit Groningen bij geweest. Een uit Twente, ik zeg er een uit Lippen, Oost-Westfalen is dat. Deetmold waren de buurt, zeg maar. Een uit Zoerland is er inmiddels bij. Dus Sauerland. Waarom zeggen we Sauerland? Het is gewoon Zoerland die plat. En nog een aantal uit Noord-Duitsland. Schleswig-Holstein. Dus met elkaar hebben we gekeken. Niet naar uitspraken, want dat kun je niet gebruiken, zo blik. We hebben gekeken wat ons wat beet. Hoe komt die woorden vandaan? Hoe kun je die uitspraken vandaan? En daar ga je terug naar het Old-Saxisch. Old-Saxisch zit heel mooi in elkaar.
is gewoon documenteerd bleven. Is gewoon in kaart gebracht. Zit hele woordenboeken van. Dus je kunt heel makkelijk terugkijken. Ik heb een woord. Wat is daar een oorsprong van? En als je teruggaat naar die oorsprong en het meer modelleert naar die oorsprong, kan iemand anders datzelfde woord ook heeft, maar het niet toevallig wat anders uitspreekt, toch nog op zijn eigen wijze lezen. Dus bij ons, bij de niet-Sassische schrijfwijze, want daar heb ik het al, geeft het niet uw accent zo strak mogelijk vast te leggen, want dat heeft geen nut. Maar al iets weer bereiken, zeg maar, in die spraken, al iets weer bereiken met schrijven, zoals bijvoorbeeld kennisoverdrag, zo op scholen of op Facebook of op Google of hoe dan ook online, is een keer eenduidig wat weer opschrijven, zodat niet een hele commissie dat in het Drents of in het Achterhoeks of in het Gronings of in het Westfaals of wat dan ook moet omzetten, omdat ze toevallig net andere klankjes opschrijft. Daarom hebben we dus een eenduidige schrijfwijze ontwikkeld, zodat leur het op haar eigen wijze kunt lezen en het ook nog duidelijk is voor iemand dat het weer anders uitspreekt. Dus iedereen mag er zijn eigen uitspraken aan ophangen. Dat was het doel van de niet-Sassische schrijfwijze. Moet je dan uw eigen schrijfwijze maar zo aan de kant schoen? Nee, hoeft niet. Als je alleen als doel hebt om voor uw eigen kleine dorpje te schrijven, of voor regionaal, prima. Gebruik dat dan, want dat kent iedereen. Maar zo gauw als je wat weet over een paal of in een grote bereik, dan kun je uw eigen schrijfwijze niet meer opdringen aan iemand die totaal anders gewend is. En is een keer een lespakket weet ontwikkelen om in de klasse te gebruiken. Dan moet daar niet eerst 40.000 leur naar kijken om er lokale uitspraken eraan op te hangen. Dat moet eenduidiger kunnen. Nou, en daar zo dus mee gang ze was. En ja, we hebben een mooie nieuwe schrijfwijze voor ontwikkeld. Dit er ook voor zorgt dat het plat van Nederland niet halfgebakken Nederlands ligt. En het plat van Duitsland halfgebakken Duits. Maar dat het gewoon een één gezicht kreeg. En dat het een ene uitstraling heeft. En zodat het ook als ene sprake veel meer concentreerd en gepresenteerd kan worden. Dus dat is de bedoeling van die schrijfwijze. En ik denk dat dat goed lukt. Kijk, hoe ouder als leur wordt, hoe starder als ze wordt in oude Turingen. Die kan niet makkelijk meer metkomen met verandering. Dus, en ze weet ook niet meer veranderen, want ze heeft het 50 jaar zo gedaan. Dat is ook weer een mooi verhaal. Ik heb deze schrijfwijze ooit eens in Twente in het wapen van Beckham gepresenteerd. En ik kreeg direct na afloop 2 hellige oude kerstingen over me die er gratis bitterbal over me buisjes uit te spelen. Van, we denken waar niet en dat kan niet en dat gaat u nooit lukken. Meneer, het is al lukt. Nee, maar het gaat u nooit lukken en Leuzie, die weet dat niet. Nee, ik weet dat niet. Maar de jonge morgen heeft internet tot beschikking. Die kunt over de hele wereld kijken. En die weet niet alleen in haar eigen dorpje kijken. Waarom denk je dat Twente en Achterhoek krimpregio's zit? Waarom denk je dat hier het volk voetloopt? Omdat hier iedereen altijd zo bekrompen kijkt naar haar eigen, zichzelf naar ver in het gat te steken, zeg maar. Ja, je kunt de sprake op een veel bredere wijze gebruiken. Kennis te overdringen. Niet alleen maar uw eigen lokale accentje te bewaren, dan zie je gauw hoe kun je het. Maar ook om eens een keer een biologieles al met dat fotosynthesefilmpje heb laten zien. Je kunt plaat ook gebruiken om wat nieuws te vertellen, wat nuttigs te vertellen, wat aan te dringen. Maar dan wil je misschien al aanpakken. En niet zomaar dat oude laten aan een stel Grieze kuppen dit alleen maar teruggeweet naar vroeger en naar kindertijd. Want dat helpt de sprake niks. Wie men verdaan, wie men vooruit kijken. Als ik bijvoorbeeld kijk naar wat het Welsh doet, een totaal los van het onderwerp, maar het Welsh heeft een bepaalde commissie en daarin heeft Leu een aantal doelen opgesteld. Die heeft gewoon gezegd, in 2050 zitten er dubbel zoveel Welsh-sprekers. Dan kun je denken, gaat het niet lukken? Nee, maar als je nou een doel hebt om daarheen te worden, dan kun je er misschien al aan werken. Dan kun je er misschien al werk van maken. Dan kun je het aanpakken. Dan kun je het duurzetten.
Niet alleen maar denken van, oh god, wat gaat het toch slecht en het wordt steeds minder. Kijk, als je het maar vaker genoeg herhaalt, dan wordt het vanzelf waar. Ja, het wordt steeds minder omdat hij iedere keer de lippen laat hangen. Als hij iedere keer de lippen laat hangen, dan heeft de er ook geen zin aan om daar iedere keer bij te zijn. Dus, wat ik vind, probeer het zo veel mogelijk in een frisse, nieuwe wijze te gebruiken. Maar plat is niet oud. Heb ook een keer de podcast over gehad. Plat is niet oud, het is zo oud als een jongste spreker. En hoe jong het een spreker is, hangt van de oren af. Je moet het zoveel mogelijk met de kleinen kunnen. En die kunnen er dan weer een draai aan geven. Dat mangt ze, dat heb je zelf ook gedaan. Je moet dat loslaten. Spraken metgeven aan de kleinen, laat het ontwikkelen. Nou, en wat je dus krijgt met die nieuwe schrijfwijze, is dat het er niet meer om gaat hoe je het uitspreekt. Want dan weet de vino wel een keer dat ze wie waar zingt en niet werk. Maar dan gaat het erom, goh, je vertelt ook nog eens een keer wat nieuws. Daar heel wat aan. Dus, daarom zo dus gangen ze wees met die niet-sassische schrijfwijze. En de reacties zijn verdeeld. Sommigen zeggen van, ja, ik kan het niet lezen. Anderen zeggen dus weer van, goh, ik kan het heel goed lezen. Wat mij dan het meeste op likdalen te komen is, je moet eraan wennen. Kijk, op het eerste gezicht is iedere schrijfwijze onlogisch of onduidelijk. Maar als je erin gaat verdiepen en kijkt wat voor een systeem erachter zit, en dat het eigenlijk heel logisch in elkaar zit, dat het niet baseerd is op zomaar wat doemzogerieën, ja, dan kun je zien dat het eigenlijk een heel mooi, logisch document is. Wie hebt niet gekeken naar hoe kan klanken het beste weergeven. Wie hebben gekeken naar hoe kan de basis zo goed mogelijk weergeven. Hoe kan je nou zorgen dat je een woord creëert, of een woordbeeld creëert, waar iedereen in zijn eigen uitspraken aan kan ophangen. En zodat het niet alleen voor Nederland logisch is, maar ook voor Duitsland. En dat beide bij elkaar kan komen om samen eens een keer dingen aan te vatten. Spraakbreed. Kijk, een Nederlander, als je Nederlands schreeuwt, dan schreeuw je ook niet alleen maar Nederlands voor uw. Dan schreeuw je ook niet alleen maar Nederlands voor uw lokale dorp. Dan schreeuw je Nederlands omdat iedereen dat kan lezen. Nou, en zo wil dus ook zorgen dat het Neder-Saxisch ook een eigen, eenduidige schrijfwijze heeft. En sommigen zeggen van, ja, nee, je weet de eenheid van de dialecten weer opsliepen. Nee, die eenheid van de dialecten kunt je nog bouwen zo gauw hij het uitspreekt. Net als in het Nederlands. Kijk, een Rotterdammer, die kan zo praten, maar onderwijl wel duidelijk schreeuwen, zodat nader ook... Kijk, een Rotterdammer kan op deze manier praten, zodat het een ander ook weer fatsoenlijk kan uitspreken. Kijk, dat is een groot verschil. Schreeuwen is geen kuien en kuien is geen schreeuwen. Dus schreeuwen, zoals het zingt, geeft niet op. En zeker niet in een sprake waar het zoveel verschillende dialecten ziet en waar het geen standaard voor is. Dus dan moet je wat anders doen, dan moet je kijken wat ben je doen en wat hebben we allemaal gemeen. En dat is de oorsprong uit Oud-Saxisch. Dus vandaar dat de zo'n werk van hebt gemaakt. En dat is nog steeds aan de hand, want je komt nog iedere keer weer nieuwe dingen tegen die we nog niet bekijkt hebben. Maar houd het in de gaten, want we zitten nog steldruk met hele discussies te voeren. Hoeveel er niet met de bemuik, maar dat doe zelf, zeg maar. Daar komen we wel uit. Maar wat het over kijkt is, vind ik niet mooi of vind ik niet gewoon. Dat zijn geen argumenten, kan niet gebruiken. We moeten loslaten wat we kennen en we moeten totaal wat nieuws verzinnen. Nou, als je kijkt op de Neder-Saxische Wikipedia, dan wordt de niet-Sassische schrijfwijze al volop gebruikt. Ik zal u het adres aangeven, dat is nds-nl.wikipedia.org. Want er zitten 2 Wikipedia's. Oh, dat is ook trouwens een mooi verhaal. Dat moet ik hem erbij vertellen, waarom we de niet-Sassische schrijfwijze elk zin beginnen. Er zitten 2 platte Wikipedia's. Voor één sprake. En dat heeft er allemaal mee te maken, dat hele verhaal wat ik net heb uitgeduidst, dat de Nederlanders geen Duits plat willen schreeuwen en de Duitsers kunnen niks met het Nederlands plat. Terwijl je dezelfde sprake spreekt, maar het vertroebeld in beeld brengt, dat je niet dezelfde bril op hebt, niet dezelfde schrijfwijze hanteert. En bij de Duitsers zit een vrij sterke fractie die allemaal vindt dat het de Saske schrijfwijze moet zijn, de Sasje schrijfwijze. Dat is ontwikkeld door ene kerel Sas.
heet hij van achternaam SASS. En Sas, dat is natuurlijk een Duitser. En dan kun je uit Noord-Duitsland. En dan heeft voor de Noord-Duitse dialecten een heel logisch schriftsysteem ontwikkeld. Voor zijn eigen plat. Maar zijn eigen plat is niet representatief voor alle soorten plat. En zeker niet voor de Nederlandse dialecten hier, die het ook plat heet. Dus er zit ooit leur begonnen met te schrijven vanuit Nederland op die plat-Duitse Wikipedia. Op Duits plat, zeg maar. Maar die kregen iedere keer een baat erover omdat ze het verkeerd schreeuwen volgens de Duitsers. Dus toen zijn ze een eigen Wikipedia begonnen, wordt eigenlijk precies hetzelfde opsteed, alleen in een andere schriftwijze. Dat begint steeds meer leur tegen te staan. Want ook in Duitsland is eigenlijk het grootste gedeelte van een spraakgebied. Ja, ook in Duitsland zitten een heel veel dialecten die niks met die Sassische schriftwijze kunnen. Niks met dat van in den kerel Duitsland. Want als je in Westfalen kijkt, dan hebben ze weer hele andere klanken en weer hele andere draaien. Die ze wie hier ook hebt. Maar ja, dat past de Sassische schriftwijze past daar gewoon niet op. Dus hebben we de niet-Sassische schriftwijze een num om daar een einde aan te maken. En die twee partien is een keer weer bij elkaar te brengen. Kijk, en dan weer een beetje het verhaal achter de niet-Sassische schriftwijze. Ja, kijk dus even op NDS-NL, dus op de Nederlandse platte Wikipedia. Want op den Duitse zit nog altijd de SAS-fractie. Dus de Nederlandse NDS-NL.wikipedia.org. Dan kun je die schriftwijze al in Gaak zien. En dan zie je dat het ook het Veluws en ook het Drijs en ook het Grunnings en het Twijs en alles wat plat in één keer veel meer op elkaar lijkt als je die schriftwijze gebruikt. Dat wil niet zeggen dat je ans, maar in een ander soort, of veel in een ander soort plat je maakt er rustig nog wat van hoe eigen gevoel en lokale dialect inleggen. Maar het gaat erom dat je in basis de woordbeginselen allemaal hetzelfde doet. En de wijze waarop dat gaat een beetje te ver om dat hier in deze podcast nog verder uit te duitsen. Maar kijk er toe eens aan. nds-nl.wikipedia.org. En daar zul je zien, ja, hoe kort dat die dialecten nou eigenlijk bij elkaar linkt. En dat was niet duidelijk omdat gescheiden werden door een schriftwijze. Dus, kijk er toe aan. Ik zal zeggen, steed toe aan, doe ten duimken. Laat het weer, nou je nog andere ideeën hebben. Ja, daar wil ik het bij laten voor nu. Schreeuw dit, probeer het met, gaat er met aan keurken. Ik zal zeggen, de niet-Sassische schriftwijze hoeft niet per se in deze vorm te zijn. Uiteindelijk zal dit denk ik wel een belangrijk instrument zijn om wat nader tot elkaar te komen. Want honderdduizenden schriftwijzen uit een koppelen, dat gaat niet lukken. Ene moet wel lukken. En als hij nog logisch in elkaar zit ook, dan kun je er ook leuk dit plat weer leren nog wat aan hem. En dat is ook vrij belangrijk. Volgens mij heb ik me niet de hulp aan de eerste structuur, wat ik eigenlijk wil bekijken. Maar ik denk dat ik er toch wel een lang genoeg verhaal van heb gemaakt om daar wat mee te kunnen. Dus, ik zal zeggen, schreeuwt de ene van u af. Doet gewoon in uw eigen dialect, als u dat aansteekt. Maar houd er waar rekening met dat dan niet iedereen het kan lezen. Yo, laat gaan. Dat heet muziekje dan weer. Ook als je zelf in elkaar draait. Tjoho!